Art is a Shelter, een nieuwe reeks tentoonstellingen in het Oudepark Venray. De aftrap van deze serie vond afgelopen zondag plaats met de expositie over de Molukse kneelmilitairen die in 1951 in de Venrayse barakken werden ondergebracht. Nou, Art is a Shelter is dus een serie tentoonstellingen die we vanaf vandaag gaan starten. Waarbij we gaan onderzoeken in hoeverre kunst een schuilplaats kan zijn. Een schuilplaats voor met name groepen kunstenaars die bij onze samenleving horen, maar ook een andere achtergrond hebben. Kim laat onder andere via videoschermen in haar werk zien van waar de Molukkers in 1951 naar Nederland zijn vertrokken. Waarom heeft ze voor dit onderwerp gekozen en wat is er van haar te zien? Ik ben in 2008 afgestudeerd met een serie foto's die eigenlijk gebaseerd zijn op het verhaal van mijn opa als kneelmilitair. Daarbij heb ik de militaire route van mijn opa gevolgd. En ik ben dus ook uiteindelijk uitgekomen bij de vertrekplek waar de meeste Molukkers op de boot zijn gestapt naar Nederland. En ze geven mij hier bij Oudepark ook echt de ruimte om te experimenteren. Dus het videowerk wat ik hier laat zien, heb ik nog nooit ergens anders laten zien. En het landschap wat ik hier laat zien is ook op een heel groot formaat. 3 meter hoog en 4,5 meter breed. En dat was hier voor mij een uitgelezen kans om te zien hoe dat zou werken. Dat hutkoffers een belangrijke rol gespeeld hebben in de Molukse gemeenschap komt in het werk van Shelley tot uiting. Ik ben niet Moluks, maar ik ben wel Indisch. De Indische bevolking heeft natuurlijk een ander verhaal met de koffers dan de Molukse gemeenschap. Maar we delen de gezamenlijke geschiedenis, de koloniale geschiedenis, waarom wij hier nu naar Nederland zijn getrokken. Mijn ouders kwamen in 1950 naar Nederland omdat mijn opa knilsoldaat was en hij was in dienst en hij moest vertrekken. Mijn ouders hadden geen toekomst in Nederlands-Indië. En dat vanaf 1949 Indonesië was geworden. Dus ze konden kiezen of ze moesten in Indonesië blijven, maar moesten ze een Indonesische identiteit aannemen. Of ze gingen naar Nederland. Kitty kan zich nog goed haar kindertijd herinneren in de barakken bij Vlakwater. Ik ben zelf geboren in Zeeland en op 6-jarige leeftijd kwam ik dus hier in Vlakwater te wonen. Ik moet zeggen, het was een mooie tijd. Vlakwater, midden in het bos. En eigenlijk was het bos een groot speelveld voor ons kinderen. En vooral in die tijd, toen ik nog klein was, had elk gezin koffers. En ik heb daar ooit een verhaal ook over geschreven. Koffers gingen af en toe open. En dan zag je dus wat er allemaal naar boven kwam. Het is echt een wereld die wij als kinderen helemaal niet kennen van onze ouders. Wat vindt u van deze expositie? Prachtig, echt. Ik was echt... Ik vond het bijzonder dat ik uitgenodigd ben om hier aan deel te nemen. En dat heeft gewoon te maken dat ik... Nou, dat is zeker 58 jaar geleden dat ik hier voor het laatst was. Dus het is nu dat ik midden in het bos sta waar heel veel voetstappen staan. En af en toe krijg ik een beetje kippenvel ervan. De expositie duurt nog tot 12 januari. Dus er is nog genoeg tijd om de tentoonstelling Ruma in het Oudepark te bezoeken.